We zijn de vivers en de sletten aan het opschijnen in de gemeente de Frieske Maarten. Deze boot heb ik in principe met 2 handelingen. Dat is het rijdt knippen en oprijden. En plakkenwerk minder goed komen kan, of heel nooit komen kan. Dat wordt met de handen in. Ja, dan ben je maar normaal, maar man of 6 jaar ben je ermee aan de gang. En wat voor clubman is dit? Ja, bij mij ontmoet van alles. Ja, die zit normaal, wij zijn gewoon in een plantsoen. En dan van 1 september dan worden we indeeld in de vivers. Ja, en hoor hier dan hier wordt eenzelfde ploegje, maar van hier heb ik het draaien nijling bij. Dus die hier ik naar Noord eigenlijk zijn de beethoorn. Maar altijd maar eenmaal wat zo goed dat berent. Maar dan gaat het nou de best. Nou, dat hier het helemaal zwom volgens mij. Dat gaat ik nog best met hier. Ja. Dat heb ik bolle door gewoon. Ja? Ja, daarin wordt niet een kop ondergang. Ja, je moet alleen voorzichtig aanrijden. Je shirt net bij je stappen. Nee, en dan is het plont. Hè? Ja. Hoe lang doet dit werk al? Ik werk hier bij dit leenbedrijf 4 dagen lang en zandje hier op die boot denk ik. Ja, hè? Ja, zoiets. En dit doet het hele hier of hoe zit dat? Nee, vanaf september tot januari, februari is het sleepslangen beginnen ben we zo ontvaren. Ja. En dan zit het op de trekker? Daarna wel ja, de sleepslangen al, ja. Maar dat is weer werk, nee, dat vind ik te zeer. Ik vind het hartstikke mooi. Dat ik al, nou, ik denk al meer dan 30 jaar. Dus, ja. Ja, ik mag graag man. Het is hem eraf voor mij. Alleen het water maar een beetje mij zetten. Dat is alles. Ja. Zo je in bed staan wel. Maar als dan alle kanten komt, dan ja. Mooi graag man. Het is werk wat voort wat snel is wil je doen. Je komt op een soort plakken. Dan ben je Jeff Fiebers, maar je bent echt wel gauw eens boot nut. Je bent verschrikkelijk mooie natuurgebieden ben erbij. Je bent mooi alleen een voet. In de regel. Hier even mooi wat meer meesten. Het waar kennen we alles even wat een denkje wijzen. En op dit moment, je komt maar haast net vooruit. Omdat het gewoon akelig onjep is. Dat is iets wat ik net zo boven om heen kan. Ik kan wel eens even knetter in normaal, hè? Ja? Ja. Maar dat hinderde ik. Hoe knitter je dan? Nou ja, dan wordt het helemaal, hè? Dan zit er aan de groen, dan wordt het zat heidbol. Nee, en dan prottelt er wel even en jij bol even in de viert. Ik denk dat het maar net zat heidbol. Wat ben je toch voor man? Ja, wat moet je zeggen? Van hartelijk tot een kwart lontje en alles wat er tussenin zit wel. Niks menselijk is ons vreemd. Is het hier bijna kleren? Nee, dus net ongeveer. En dan de volgende vier, en de volgende vier, de volgende vier. Nou ja, werk ze nog even dan. Tuurlijk. Jullie bedankt voor de belangstelling. Ja.